Cocosnoot uit coronie nummer 1 in de wereld. Nieuwe president in Cuba. En vaillantsplein wordt niet onderhouden. Goedenavond en welkom bij het 10 Minuten Jeugd Journaal. Het monument en de fontein op het vaillantsplein ziet er smerig uit. Het is al heel lang geleden dat het is schoongemaakt en ziet er dan ook niet echt aantrekkelijk uit. Plastic flessen, zakjes en bakjes, je ziet ze allemaal ronddrijven in de fontein. Het water is groen en ook in de omgeving is het een grote rotzooi. Niet de plek dus waar je in de middag of de avonduren wilt chillen. Ik vind ervan dat het erg is geworden. Het was wel niet zo vies. Het moet een beetje opgeruimd worden, netter gemaakt worden. Meestal zijn dit soort monumenten, het beheer is dus eigenlijk toegewezen aan meestal de initiatiefnemers of de stichtingen die of organisaties die zo'n monument opzetten. Wij doen niet aan beheer van de standbeelden, gedenktekens en zo. Wij richten ons meer op monumentale gebouwen. Als we zien dat standbeelden of gedenktekens verwaarloosd zijn, kunnen we wel aan de bel trekken. Maar er zijn ook andere personen die daarover gaan, dus die daarover de verantwoordelijkheid hebben. Dus dan kunnen we wel via het directoraat cultuur aangeven van het ziet er slecht uit. En dan wordt er vanuit het directoraat dan wel wat aan gedaan. In het midden van de fontein staat er ook een monument. Als je goed kijkt zie je daar 5 vlaggendragers. Men heeft het eeuwfeest van de koloniale staten herdacht. Dus de eerste vergadering van de koloniale staten vond op 8 mei 1866 plaats. En op 8 mei 1966 heeft men dan dus dit monument onthuld ter herinnering daaraan. Het is een soort, ter herinnering daaraan, ja. Het monument moet 5 vaandeldragers voorstellen. En het symboliseert saamhorigheid en de rechten en de vrijheden van het Surinaamse volk. De directeur van Openbaar Groen zegt dat er al plannen zijn om de omgeving schoon te houden en zelfs de fontein weer te laten werken. Wanneer dit gaat gebeuren is niet bekend. Nieuwe president in Cuba en Saoedi-Arabië heeft een nieuwe bioscoop. Deze berichten vandaag in ons korte nieuwsblok. President van Cuba. Na bijna 60 jaar heet de baas van Cuba geen Castro. De nieuwe president is 57 jaar en was de enige kandidaat bij de verkiezingen. Hij mag 5 jaar lang leiding geven aan de Cubaanse regering. Sinds 2013 is Díaz-Canel de tweede man in de Cubaanse regering en kwam in de afgelopen jaren beetje bij beetje aan de zijde van de 86-jarige president Raúl Castro. Het is voor het eerst in 60 jaar dat Cuba een president krijgt die de revolutie in 1959 niet heeft meegemaakt. Hoe zat het ook alweer met Fidel Castro en de revolutie? Voor 1950 had Amerika veel invloed in Cuba. In 1953 was de jonge advocaat Fidel Castro dat zat en hij organiseerde samen met anderen een revolutionaire verzetsgroep die een aanslag zou plegen op een legerbasis. Deze mislukte en de revolutionairen werden gevangen genomen, gemarteld en sommigen vermoord. Fidel Castro kreeg een proces en werd verbannen. Hij moest Cuba verlaten. In Mexico ging hij gewoon verder met verzet en organiseerde Fidel Castro met zijn kameraden weer een groep revolutionairen. In het bijzonder vergezeld door een van de bekendste communisten vandaag de dag, Ernesto Che Guevara. De groep had maar één doel, de bevrijding van Cuba en het volk. In 1956 komt hij terug en begint vanuit de bergen met een guerrillaoorlog die snel enorme aanhang kreeg. Of dat nu ook nog zo onduidelijk is. Veel Cubanen zijn ontevreden en durven daar steeds meer voor uit te komen. De meeste mensen verdienen heel weinig en moeten 2 banen hebben om een beetje rond te kunnen komen. Díaz, de nieuwe president, zal niet veel veranderen. Hij zal het beleid van zijn voorganger voorlopig gewoon voortzetten. Wel heeft hij beloofd het internet openbaar te maken voor het publiek. Dat is al een mooie verandering en hopelijk de eerste van velen. Raúl Castro blijft achter de schermen wel een stevige handje op de stuur houden. Hij blijft tot 2021 leider van de communistische partij die volgens de grondwet de hoogste macht van het land is.
Een middagje naar de bioscoop. In Saudi-Arabië was dat 35 jaar lang verboden. Nu is de eerste bioscoop weer open. De bioscoop staat in Riyadh, de hoofdstad van Saudi-Arabië. Niet iedereen mag naar de film. De eerste paar voorstellingen zijn alleen voor mensen met een uitnodiging. Zij mogen kijken naar superheldenfilm Black Panther. De bioscopen waren zo lang dicht omdat dat moest van de koning van Saudi-Arabië. Hij vindt bioscoopfilms niet passend bij het geloof van de islam. Saudi-Arabië is een islamitisch land. Alle inwoners moeten zich houden aan strenge islamitische regels. Sinds vorig jaar krijgt de zoon van de koning steeds meer macht. De kroonprins verandert veel en maakt de regels minder streng. Waarschijnlijk heeft hij ervoor gezorgd dat er nu toch een bioscoop open mag. Gebroken kokosolie uit coronie is het beste van de wereld. Dat zeggen Amerikaanse deskundigen die de olie getest hebben. Gitani en haar echtgenoot Harold Monkou zijn in 2011 begonnen met een fabriek. 5 jaar geleden, toen ze net bezig waren, gingen we bij ze langs en maakten we toen deze reportage. Mijn naam is Gitana Plak en ik ben president-directeur van het bedrijf Coco NV. En Coco NV staat voor Coconut Products Coronie. Ik ben Harold Monkou en ik ben bezig met het technische gedeelte. Kokosolie is een geweldige olie, is een goddelijke olie. Hij is goed voor zoveel dingen. Kokosolie is goed tegen hoge bloedsuiker, zenuwen. Kokosolie is goed tegen vlekken aan je lichaam. Als cholesterol, weet dat kokosolie in zijn buurt is, het zich weg. Dat is kokos, is de baas van kokos, dus van cholesterol. Voor veel ziektes is hij goed. De noten worden eerst verzameld en dan worden ze verreden naar de kapplaats. En bij de kapplaats worden de noten opengekapt en het vruchtvlees eruit gehaald. En daarna, als het vruchtvlees eruit is gehaald, dan wordt het gewassen. En wanneer hij gewassen is, wordt hij gemalen. En wanneer hij gemalen is, wordt hij uitgeperst. Zoals voorheen was het dat hij gewassen werd en met de hand werd hij uitgeperst. Nu gebeurt het bij ons machinaal. Dan heb je dan uit het vruchtvlees krijg je dan kokosmelk. En die kokosmelk wordt dan verwerkt tot kokosolie. En daarna wordt dan de olie gebotteld en verkocht. Wij mogen hier in coronie geen chemicaliën gebruiken, omdat er ook mensen zijn die doen aan bijenteelt. En als je dat zou gaan gebruiken, dan verdwijnen de bijen dan ook. En wij kiezen er automatisch zelf voor om zonder pesticiden te planten en bezig te zijn. We gebruiken natuurproducten als het nodig is. Gebruiken we neem en quasibita. Ja, we hebben nu een verwerkingshal bijgebouwd omdat wij gecertificeerd verder bezig willen zijn om te kunnen exporteren. Dus vandaar dat we dan nu een verwerkingshal hebben opgezet. En dat we dan ook om de kwantiteit te verhogen, ook machines binnenhalen. We zijn erg trots met wat we met Coco tot nu toe bereikt hebben. We zijn trots omdat er zoveel vraag is naar het product, naar kokosolie. En we hebben dus nu een uitbreiding. En dat was het voor deze uitzending. Bedankt voor het kijken, slaap lekker en ik zie je morgen. Doei doei!